ja, hoe is dit ontstaan? Ik ging een keer naar de Rommelmarkt en daar zag ik een ijsbaan staan. Heel van zoiets. En nou ja, dat vond ik mooi. En die hebben we gekocht. En dat is het begin van dit. Ja, elke keer kwam wat bij en nou is het zo. Nou ja, dus Jacqueline is echt favoriet van de Elfsteden. Ja. Dus, en op een gegeven moment, ja, dan draait dat ik heel bot uit. Dat ja, toen moest mijn man een hoekje erom bouwen. Ja, dat klopt. Ja. Toen hebben we de dwarren en het raam eruit halen. En toen hebben we een lidshoekje weer ombouwd. En dat bloed 2 maanden staan en dan helpen we het erbij. Zei een keer, toen kwam mijn man een keer thuis, af toen hier met en toen zei hij, nou, ik doe 1 keer een goed voorstel. Hier zit ik, bouw er een hoekje van je aan en dan kan je hem weer verder bouwen. Nou, als je dan hoeft, dan Jacqueline net te denken, hè. Die zijn voor ja, dat moet wezen. Dat is weer mooi, want hij hier de lotjes uitlezen en ik maak ze steeds wat groter. Ja. Ja, ik ben deze boefjes. Makkelijk, hè, als je een handige man had die dat even doet. Hoe zit je hem hoe ze gewoon wel uit? Dan laten we deze rond de neus even nemen. Nou, die hebben dan net. Die hebben net. Wij hebben nou stenen, dat is de vader. Kun je hem uitlezen wat je hem er zo mooi aan vindt? De sfeer, denk ik. Ja. En het bouwen, ik mijlkoor. Van dat je dat mijlkoor doet en dat je de mijlkoor ik zo'n aardigheid aan hebt. Ja, en ik vind het wel leuk, ik bedenk er altijd het verhaaltje bij. Daar is je die is een schaatsvers knoop en denkt, oh, die kom maar even liggen, ik help je even. Nou, dat is ook dan heel nog van mij. Ja. En ik zie zelfs dat wij als programma hier dat we wel iets hoekje krijgen hebben. Jazeker. Moesten we even een grapje verwerken. Maar ik dacht dat even een grapje hoor ik daar. Die er maar eigenlijk even gravity op. Maar ja, ik denk, wat zeg ik daar dan del? Nou ja, en toen kregen we een telefoontje. En toen zat dus Jacqueline, maar nou hak hem. Ja. Ja, nou komt er heer op te staan. Dus even het logo goed opzacht. Ja. En dat had ze erop zetten. Ja. En bestaat het risico nou echt dat ze jou uiteindelijk nog een keer als je geen zeggen, nou dat keer nou wel zo'n uitbouwtje bij. Nee, ja. Nou, als we hem hier leven, dan denk ik het wel, ja. Nee, denk er ook nog aan. We hadden al wel rond om nog meer deel te zetten. Dus je hoeft nog net groter. Ik kan nog even wachten. Dat is ook nog net recht. Nee. Nou, het ziet er in elk geval prachtig uit. Mooi. Dankjewel. Ik ben blij dan. Wie houdt je best in? Ja. Ja.